Hey, hallo allemaal. In deze korte video een snelle tip om fel gekleurde oogschaduw draagbaar te maken voor elke dag. En dan bedoel ik niet, zet het als liner boven je wimperrand of onder de onderste wimperrand. Nee, die tip die kennen we allemaal en die is ook heel erg goed en heel erg leuk. En die pas ik natuurlijk zelf ook regelmatig toe. Maar ik bedoel echt om een felle kleur als oogschaduw te dragen zonder dat het te fel is, zonder dat het eigenlijk te hard overpowered. Weet je wat ik bedoel? Ik denk het wel. Oké, ik ga voor deze video deze fel blauwe kleur gebruiken. Niet een kleur die ik zelf zo graag draag per se, maar wel ja, een felle kleur die ik wou laten zien hoe dat je dit kan dragen zonder dat het eigenlijk te hard, ja, laten we zeggen, Barbie gaat naar de zee look is. Je begint eigenlijk met een hele simpele basislook. Zoals je nu ziet, het is nu niet super simpel, maar dit is wat ik vandaag nu op had. Dus je zorgt ervoor dat je eigenlijk een look creëert die de ondergrond is voor die felle kleur. Je kan natuurlijk met eender welke felle kleur werken, hè. Dit is nu maar een voorbeeld. Ik laat het nu zien met één kleur. Maar je kan dat met eender welke kleur toepassen. Je kan het met een groene kleur toepassen. Je kan het met een roze kleur toepassen. Je kan het met paars, oranje. Maakt niet uit. Ik ga het nu met die blauwe turquoise kleur doen. Maar dus je zorgt ervoor dat je een look hebt zoals dit. Dus dat je eigenlijk een basis hebt met in de arcadeboog een mooie warmbruine. Kan ook een koelbruine zijn, maar ik merk soms dat het met warme kleurtjes iets beter werkt. Met een warmbruinige, beige kleur in de arcadeboog. Een donkerdere bruine kleur of zelfs zwart. Ik heb in dit geval zwart aangebracht in de buitenste ooghoek. Ik heb nu wel wat glanzend bruin beige op mijn ooglid zitten, maar dat hoeft zeker niet. Dat is gewoon omdat ik dat al aan had van vandaag. Wimpers en liner doe je natuurlijk ook nadien, maar je weet wat ik bedoel. En dan ga je eigenlijk de kleur over deze basis aanbrengen. En dan heb je eigenlijk een soort van omkadering die die kleur veel zachter maakt en veel subtieler maakt. Het blijft nog altijd wel die pop of color, maar het blijft subtieler. Oké, ik ga jullie even inzoomen en dan gaan we samen aan de slag gaan. Ik neem een platte kwast en ik ga deze turquoise kleur nemen. Ik ga even in de spiegel kijken van mijn paletje. En ik breng die dan gewoon oké, en dit is nu nog zeer dramatisch, maar we gaan dat zo dadelijk blenden, zodat het iets minder in your face is. Zo, op zich ziet dat er al leuk uit, maar we gaan dat nog een beetje blenden. En dan gaan we ervoor zorgen dat het toch net iets subtieler wordt. Ik neem terug mijn blenderkwast van de kleur die ik op had. En ik ga terug een klein beetje van de arcadeboogkleur nemen. En ik ga gewoon beginnen met blenden. En je ziet al direct dat die kleur een heel stuk subtieler wordt. En als je vindt dat er toch nog een beetje te veel weg is van die kleur, kan je natuurlijk nog altijd terug even opnieuw aanbrengen. Zo, dit is hem dus geworden. Ik denk dat dit zeer mooi subtiel is. Zonder dat het dus in your face is, heb je toch kleur gebruikt. Dit is een ideale techniek om te gebruiken wanneer je van die paletten hebt met zo die felle kleuren waar je echt zoiets aan hebt. Dat ga ik nooit van zijn leven aan kunnen doen. Toch zeker niet voor overdag. Dan is dit de techniek. Die gebruik ik zelf ook echt veel om een felle kleur toch te kunnen integreren in een natuurlijkere look. Ik ben hier zeer tevreden mee. Ik vind dit zeer geslaagd. Ik hoop dat jij het ook een goede tip vindt. En dan zie ik jullie graag terug, uiteraard, in een volgende video. Tot dan! Dag!